Zo, daar. Goed zo. Daar. Hop, goed zo. Nee, goed zo. Hop. Goed zo, braaf. Nee, goed zo. Braaf. Goed zo. Ja hoor. Zo, en braaf.
Goed zo. Zo. Braaf. Braaf. Hey. Goed zo. Braaf hoor. Goed zo. Hey. Goed zo. Braaf hoor. Hey. Goed zo. Braaf. Goed zo. Hey, goed zo. Braaf. Hey, goed zo hoor. Hey, braaf. Goed zo. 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 Braaf hoor. Braaf. Goed zo. Ik ben kapot. Ja, hey. Ja. Goed zo. Ja. Goed zo. Braaf. Nou. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf hoor. Braaf. Hey, goed zo. Braaf. Tja, goed zo. Oké, meer is dit lukt nog net. En dat is omdat hij nog niet helemaal snapt, maar ik omdat hij net zo goed op 3 benen kan staan. Dus ja. Maar dit is heel frustrerend hè. Want ik hoop dat het iets makkelijker zou gaan. Maar hij kan gewoon net zo goed op 3 benen staan. Kom. Nee. Dreamy. Rijntje en Yveske. Monique. Kom maar. Sally. Oh, korallen.
Kom maar. Nee, kom. Hallo. Kom. Kom maar. Goed zo. Hallo? Reisje is hartstikke vrolijk. Coralle, Yveske, Joeke, Sally, Uniek en Rijntje. Hallo? Oh. Nee. Coralle heeft deze omgooid. Ik ben nog een jelle hoe de vet west. Nee, blijf er maar in. Ho, ho. Terug. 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 Goed zo. Braaf. Spidey. Er wie iemand van de kijkers die zei dat Spidey zien voorhollen op die van Uniek liet. Zullen we even zien? Goed. Nou, een beetje. Hey. Hey. Rijntje en Yveske. Sally. Coralle. Hey, braaf en goed zo.
En Reissie. Reissie. Hey.